Michael Volbaan met Erik Dekker op de motor. Michael Volbaan, Erik Dekker wordt nationaal kampioen. Erik, je hebt woord gehouden. Nou, ik zou het proberen zeker. Dat heb ik al gedaan, ja. Ja. Het was nog even een sprintje op het einde. Ja. Michael was titelverdediger. Alle wedstrijden gewonnen. Ik heb nooit een wedstrijd gewonnen. Het is de eerste jaar dat ik mountainbike, dus ja. En dat uitgerekend in Landgraaf, waar je geloof 3 keer de Eneco Tour won. Ja, en een paar etappes en een paar keer tweede inderdaad. Dus. We hebben hier de Erik Dekker passage nog. Ik ben er gisteren geweest. Echt? Ja, ik ben er gisteren geweest, fotootje gemaakt. Nee, ik heb hier in begin april met de organisatie het parcours verkend. Ben ik gevallen, scheurtje in mijn schouderblad opgelopen en mijn polsen gekneusd en alles. Dus ik heb het echt allemaal moeten leren. Ja, nou ja, prima. Het heeft je geen windeieren gelegd in ieder geval. Nee, ja, dat is leuk. Ik heb veel meegemaakt. Maar dit soort uitdagingen vind ik leuk. En zo'n kampioenschap, ja, dat is natuurlijk een spelletje om dan... Maar dat je dan meedoet en je wint meteen. Je doet als eerste mee, je wint meteen. Dat zegt dat ook iets over het niveau van de rest? Nou, dat zegt ook wel iets over mijn wilskracht. En ja, ik kan in wedstrijden wel iets meer als het erom gaat dan een doorgaans training of een wedstrijdje. Ja, vandaag heb ik wel alles op alles gezet om het uiterste uit mezelf naar boven te halen.